De Duitse Lara Twele en Geertje van der Veen van Frencher doggen de komende dagen de oersetting tijdens de Hierste Keuring. Welkom, ladies and gentlemen. A warm welcome. Ik had er wel zin in eigenlijk. Ik vind altijd Hengste Keuring, dat is voor mij wel een jaarlijks evenement. Dat je iedereen even treft en even met iedereen praat. En ja, dit is wel een extraatje dat je ook eventjes op deze manier ermee omgaat. Ga je al een beetje oefenen met teksten? Nou, ik heb met mijn collega een keertje geoefend, maar ja, dat ging natuurlijk van heel serieus naar heel hard lachen. Dus dat was niet echt oefenen, kon je dat niet echt noemen. De eerste op Jonge Hengsten, die zag gedaan is nummer 31. De opening. 2012 geboren und ist ein Sohn von Rainer aus einer Sterbreferentenstute von Jasper. Die deutsche Übersetzung, ist das gut? Die ist gut, könnte aber etwas ausführlicher sein manchmal. Es ist sehr wichtig, weil die Ergebnisse der Untersuchung kriegen wir, ansonsten verstehen wir nicht das Holländisch. Und deswegen ist es sehr, sehr wichtig, damit man einfach auch weiß, warum welches Pferd weiterkommt. Ich war mal op mijn 16 of zo, kwam ik vaak in vakantie om te helpen en om paard te rijden. En dus dat is nog steeds leuk voor mij. En dan zie je ze hier voor je. En dan mag je dat allemaal vertalen. Komt er dan ook een beetje emotie bij kijken? Ja, zeker. Ja. Number 3, Heiko van het Lansink. And he is breed by Van Vliet in Koudekerk aan de Rijn. And our owner is Bauma from Aldeborn. Translation is good, but I can understand what they're saying until the judging and then I put the translation on. Is het nou moeilijk om al die Friese namen uit te spreken? Het valt wel mee. Sommige namen zijn wel een beetje moeilijker. Welke bijvoorbeeld? Die naam spreek ik uit, Ronald van het Pompenblad. Nou, dat is toch perfect? Ja, bedankt.